Andries Jonker had veel zieke, zwakke en misselijke, maar toch een aardig elftal het veld ingestuurd. Onder wie Aktas? Hij stuit nog op doelman Reus. Maar in de rebound geen houden meer aan de inzet van Rijn Smit. 1-0 voor Telstar. Aktas vaak sterk met het hoofd, ook nu dus weer. Helpt Telstar zo een beetje aan de openingstreffer. Het is boeiend in Weidewormer, waar Jong AZ langs zij komt. De voorzet belandt uiteindelijk bij de tweede paal. Daar staat Buurmeester. Het is een koplopje. Koeman te machtig. Komt niet echt lekker van de grond. En zo 1-1. Jong AZ won nog nooit van Telstar in de keukenkampioendivisie. Ziet hier dat Wolters er vandoor gaat. Bij de tweede paal staat Plet. En Plet werkt op doel. En dan is de vraag of deze bal over de lijn is, ja of nee. En die wordt beantwoord door assistent scheidsrechter Robert Kunst met ja. Met geen mogelijkheid waar te nemen vanaf deze positie met de camera. We moeten afgaan op het oordeel van de man die daar het beste voor staat. En hij geeft de 1-2 aan Telstar. Nog altijd in de eerste helft, die echt leuk is. De combinatie tussen Griffith en Buurmeester. En het staat voor de tweede keer gelijk. En voor de tweede keer is Zico Buurmeester de man die de goal maakt. Voor het eerst dat hij twee keer scoort in één wedstrijd. En dus staat het weer gelijk. Bij Telstar dat al 11 keer gelijk speelde dit seizoen. Vaker dan welke club ook. Koning gelijkspel noemt Jonker zijn team ook wel. Tot zijn frustratie. Maar een gelijkspel, daar zou hij nu voor tekenen. Als Griffith de 3-2 maakt. Ook een fraaie treffer. Stuurt Molenaar het bos in. En dan in de korte hoek droog afgerond. En zo de voorsprong voor het eerst deze avond voor Jong AZ. Dan gaat Telstar uiteraard jagen. Overtoom. Maar net als vrijdag weer een geweldige doelman bij Jong AZ. Bo Reus zorgt ervoor dat Telstar uiteindelijk maar 2 goals maakt. Jong AZ maakte er 3.